Hoe schrijf je nou een goed script voor een marketingvideo? Je hebt een script nodig, want anders maak je een saaie, onduidelijke video. In deze video vertel ik je hoe je in 5 stappen een helder script maakt voor een video waar je trots op bent. En die je ook nog extra kijkers en volgers oplevert. Ik ben Elisabeth, de videovakvrouw. In een wereld vol onzichtbare ondernemers is je eigen smartphone genoeg om jezelf een podium te geven. Precies voor de mensen die jij graag wilt bereiken. Dus abonneer je op dit YouTube kanaal, want ik help jou om je diensten en je bedrijf en jou zichtbaar te maken voor jouw doelgroep. Leg je camera nog maar even weg en pak er pen en papier bij of je computer. Want een goed script dat begint met kiezen. Je kunt nou eenmaal niet alles wat je weet in één video proppen. Wat je doet in video's is hele kleine stukjes informatie geven, zodat je je kijker niet overvoert en wegjaagt. Kiezen dus. En daarom beginnen we met stap 1. Je begint met het bepalen van de gewenste uitkomst. Als je een kijker na het zien van de video vraagt, waar ging dit eigenlijk over? Dan valt er iets op. De kijker weet nog wel waar de video over ging, maar hij vat de inhoud van die hele video samen in één zin. Dat is alles wat hij ervan onthoudt. Dus zorg dat wat jij in de video stopt ook past in één zin. En die bepaal jij. Dus wat wil je dat je kijker absoluut meeneemt van je video's? Ik doe dat ook bij de video's die ik maak. Zo heb ik een video op dit YouTube kanaal waarin ik eigenlijk met meer woorden zeg: luister niet naar je kinderen als ze je uitlachen om je video's. En een andere video met als kernboodschap: check voordat je gaat filmen of je microfoon wel werkt. Dat zijn geen lange, grote verhalen en daardoor kunnen mensen het gemakkelijk onthouden. Schrijf die ene zin op. Dan heb je stap 1 gehad en dan gaan we naar stap 2. Dan begint het schrijven. De eerste 2 regels van je video. Een sterke start. Want met een sterke start van je video zorg je ervoor dat je kijker ook de rest van de video graag wil zien. Begin dus hoe dan ook, wat er ook gebeurt, nooit met: hey, hoi, hallo, wat leuk dat je kijkt. Nee, je valt met de deur in huis. Maak het een beetje interessant voor je kijker om naar je video te kijken. Als je echt niet weet hoe je moet beginnen, ik heb een playlist en daar kun je een aantal video's bekijken met suggesties voor hoe je je video heel goed kunt beginnen. Dus daar kun je even door laten inspireren. Schrijf een leuk begin van je video in 2 à 3 zinnen. En daarna wordt het tijd voor de volgende stap. Stap 3. Stel jezelf kort voor. Je weet namelijk maar nooit wie jouw video gaat vinden. En als jij dan gedacht hebt, nou, inmiddels weten mensen wel wie ik ben, dan zal zo iemand denken: met wie heb ik nu te maken? Daarom moet je in elke video jezelf even heel kort voorstellen. Wie ben je, wat doe je en wat hebben mensen eraan wat jij doet? Dat is alles. Ongeveer 3 regels. Dat is stap 3. En dan gaan we dus nu alweer naar stap 4. En dat is de leukste. En het is ook de langste. Want hier in stap 4 ga jij vertellen wat je eigenlijk wilde vertellen in de video. Het is de lange versie van wat je in stap 1, die kernboodschap, opgeschreven hebt. Hier is de plek waar jij je tips, je informatie geeft, je ervaring deelt, mensen op ideeën brengt. Dit is de plek waar je vertelt wat je eigenlijk wilde vertellen. En dat hoeft niet in 2 of 3 regels. Dat kan ook in 10 of 20 als je wilt. Zolang jij je verhaal maar kunt vertellen. Dus schrijf op wat je eigenlijk wilde zeggen in je video. En als je dat gedaan hebt, dan is het tijd voor stap 5. Hier lijkt het of je klaar bent, maar het eind van je video is net zo belangrijk als het begin. Aan het eind van de video nodig jij je kijker uit om een volgende stap te doen. Ze noemen het de call to action en het mag alles zijn. Dus je vraagt je kijker om te reageren, om contact op te nemen, om iets te kopen of om een volgende video te kijken. Jij mag kiezen wat wil je dat je kijker doet na het zien van jouw video. Dat is dus de volgorde voor een goed script voor een korte marketingvideo. Een sterke start die uitnodigt om verder te kijken. Jezelf kort voorstellen. Interessante, nuttige informatie geven en een call to action. En als jij die hebt, dan heb je je script. Dan kun je gaan filmen. Het enige wat je niet moet doen, is dan dat script gaan voorlezen voor een camera. Dat werkt niet. Dus ga het eerst voor jezelf ongeveer 10 keer hardop voorlezen en leg het dan weg. En neem het dan op
in stukjes. Dat werkt het allerbeste en dan maak jij een video waar heel veel mensen blij mee gaan zijn. Hoe doe jij dat? Neem jij je video's op met een script of voel je juist heel veel weerstand tegen het werken met een script? Vertel het me in de comments onder deze video. En als jij je afvraagt hoe moet het dan, zo'n video opnemen in stukjes, zonder dat ik als een pratende paspop voor de camera sta, kijk dan naar deze video, want daar leg ik dat precies uit.